de Westergowij bij Wommels is van de morgen een vrachtauto de sleert in rieden. De chauffeur moest een stuurcorrectie maken en rekken de nij met de wijn in de berm en de sleert. De politie had de wei afzet om de truc uit de sleertheli te kennen. Het verkeer op de wei Bolzert-Ljout moest daarom omrieden. Frieske tintenverhierbedrijven willen dat er strengere regels komen dat tintenconstructies aan voldaan moeten. Dit naar aanleiding van het incident dit weekend met een tinte in Steenwijkerwold. Op dit stuit binnen er heel geen landelijke regels. Op dat had elke gemeente weer oren voorwaarden en veiligheidsmaatregels. De politie had de eerste 3 dagen van de snitswieken 34 mensen aangehouden en 124 boetes uitdeeld. Net sinds deze getallen is de politie tevreden hoe het openingsweekend van de snitswieken. Bij de aanhoudings gaat het om belediging, drugshandel, mishandeling en geweldpleging. De meeste boetes waren nu deeld van wildpestjen. Joen en vannacht droeg en opklarings. In het waardgebied al enkele tongerbuien. Morgen wordt het zo'n 19 graden en kinderen tal stevige tongerbuien vallen. Later in de week wordt het weer simmerwaar.